I remember you well in the Chelsea Hotel. You were talking so brave and so sweet, giving me head on the unmade bed while the limousine. Niet verwielen te geest meer als het verwar om tjustere gedachten te hebben. Is het pijnlijk om ons aan beladen vol tjustere gedachten te werken? We were running for the money and the flesh. Een hotel, That was called love. een geheimzinnige nachtportier Probably still is for those en een vrouw mij langst me naar het libben en langst me naar de you got deur. away. Didn't you, babe? You just turn your back on the crowd. You got away, I never once heard you say, I need you. I don't need you. I need you. Het spelen van het stuk is een initiatief van Anja Steegstra. Ze had een drege tijd efter haar. Nou haast krek en Ierlien waard ze oervallen in haar winkel in Grauw. Door de gevolgen daarvan zit ze nog altijd thuis. De zaak moest ze opjaan. Maar het toneel, dat moest blijven. Het spelen, daar hier ze vertrouwen in. Told me again you preferred. Toneelspelen is vertrouwen. Je hebt geen spelers, weet je, maar te maken. En die mensen moeten ik op jou vertrouwen kennen. Dus de hong van mij, ik word van ik maak hun het vertrouwen aan dat ik het kan. En dat weer over en weer. En we hebben maar repetities nooit zo 4 uur gaan, maar het vertrouwen weet ik gewoon. En dat in die zin kerst van mij zeggen, ja, dat het therapeutisch bezoen heel goed van mijn werk om je bij wat op te tellen en wat groter en wat sterker te maken. Het is voor mij klaar dat de laatste scène en het lucht die het uit en dat je naar voren rent en je haalt het applaus tenminste, daar ging ik er maar vanuit. En ik boer vooral die mensen die het kennen en die er van me zitten en de mensen om je heen die mij dit vertrouwen in hebben. En dat jij thuis natuurlijk ook bij. En dan boer ik een beetje van mezelf. Als me dat lukt. Want dan heb ik het wel vlekt. En dan ben ik er weer, hoop ik. Dan begin ik er weer. Naast mij zit hier een heel mysterie om dit stuk heen. Het stuk is mysterieus, maar Anja die belde mij van Simmer. Dat is een heel mooi verhaal. En toen bellen ze me op van, ik ga een stuk voor 2 mensen. En dat wil ik graag met die spelen. Ik zei, ik weet wel wat voor stuk het is. En ik zei, naast mij is het stuk van Vonne van der Meer. Ja, zei ze, hoe wist dat? Nou, ik zei, dat lijm je erbij, want ik hier dat stuk toevallig 2 jaar in lezen. En toen vond ik het zo'n spannend stuk. Ik denk, dat wil ik ooit nou spelen. Een jongeres had haar trein verzitten en bedarret in het hotel. Maar die portier, wat is dat voor een man? I don't need you. Ik hoop je eigenlijk dat de meesten in de ziel haar dat van begin aan afvregen. Wat voor man is dit eigenlijk? En ik hoop ik dat ze gaandeweg het verhaal de verschillende antwoorden van bedenken en dan aan het eind van het stuk denken, nee, we hadden daar mis aan. En ja, dat is de vraag. Wat voor man is dit? En dat is om mij om dat in te vullen, om die vraag zo lang mogelijk in het stuk overeind te houden. Wat is dat voor man? Hij doet niks. Hij zei dat niet. Hij harkt naar haar. Het is nacht en wij binnen maar z'n tweeën. En zij zei het op een gegeven moment ik in die kwartier van ja, zo'n portier dat wij nooit jaren hebben. Dat baat alleen nog omdat we weten dat we nou misschien wel nooit weg zullen. Goeie jongen. Wat jou ik wel beleerd en wat jou ik net beleerd. Want dat is het spannende als het ergens midden in de nacht bij je is te praten. Dat je dan denkt van, oh, ik heb mijn verhaal wel kwijt. Tot het moment dat je realiseert, ho even, maar hoe 4 keer gaan. En dat maakt dit stuk heel bijzonder. De gedachte dat God daar wezen zou, zei het me niet. Het zei het me niet toen ik ontdekte heb dat ik maar de meeste delen heel goed door de wijk ken. Volle beter als doen ze nog leven.
Dus kun je met mij had het nooit boeteren. Van begin af al net. Laatst dreamde ik dat ik weer bij haar voor de deur stier. Weer achterdoor, aan de zijkant van het café. Eerst deze krek als altijd. Wat just eruit in dat jack. En die modder on is kwam. Fooi alsjeblieft die voeten, ik krijg dweilen. Maar ik zei, mam, dat hoeft net meer. Wat ik geen deed. Maar dat je? Je toch deed? Ja, zei ik. Maar dat je? Mag ik erin komen?